Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets- en of wandelroute, namelijk Van Wansum Café. In het kloppende hart van Wansum vind je dit gemoedelijke café, perfect voor een tussenstop tijdens je route door Limburg. Het is de ideale uitvalsbasis om het gloednieuwe Maaspark Oije-Wansum te verkennen. Na een tocht langs de adembenemende Maasoevers neem je hier plaats voor een zalige Italiaanse koffie en een punt Limburgse vlaai. Zin in meer? Ga voor een lunch of proest met een vers getapt biertje. Met een breed assortiment aan lekkers en de mogelijkheid om zelfs fietsen te huren, biedt Van Wansum Café voor iedere fietser of wandelaar wat wils.